Ziekenhuis MCL in Ljouwert docht de polyklinieken voor een grut pad dicht. Dat is niet correct bekendmaken. Dit in verband met de corona-uitbraak in uw provincie. Verslagjouwer Arjen de Boer is nu bij het ziekenhuis. Een goeioen, Arjen. Een ingreven maatregel in het grootste ziekenhuis van uw provincie. Is dat echt nodig? Ja, een hele drastische maatregel, maar in de eigen van het MCL ziekenhuis hier in Ljouwert kiezen gewoon voor net oors, omdat corona komt heel die dichterbij. En dus zijn er echt drastische maatregels nodig. Want ja, het coronavirus, er zijn al 9 patiënten bij ons in de provincie Friesland, die dus besmet binnen bij het coronavirus. En dus binnen dit soort maatregels, die zijn gewoon nodig. Alle polyklinische afspraken, die worden verzet. De meesten worden zo vol mogelijk bellen en die worden dan verzet, omdat ze willen eigenlijk de meesten zo vol mogelijk filteren. De meesten die je net hoeven te wijzen, ja, die moet je dan echt net naar het ziekenhuis komen. En er is nog een belangrijke maatregel en dat is dat vanaf 4 uur, vretemiddag, is de nieuwe oordeling M. En dat is een soort van isolatieoordeling van mensen die het coronavirus hebben. Maar een man die het volle meer vertellen kan, dat is Gerrit Akkerman, wetvierde van het MCL. Ja, oordeling M. Wat hoort die oordeling eigenlijk correct in? Het was een afdeling die we een tijdje hadden leegstaan en die hebben we helemaal klaargemaakt en voorbereid. Zodat we daar 15 patiënten die verdacht zijn van corona. We weten dan niet of ze het hebben, maar die mogelijk verschijnselen hebben, die kunnen we daar geïsoleerd opvangen. Had je al patiënten hier in het MCL met het coronavirus? Nee, we hebben verschillende mensen getest, maar tot nu toe hebben we nog geen bewezen gevallen. Dan kun je dus die oordeling M, dat bestaat uit 15 bedden en die kun je ook nog verdubbelen naar 30 bedden. Maar dan moet je ook personeel vrijspelen. Hoe doe je hem dat dan? Nou, daar zijn we dus nu mee bezig en dat gaat ook lukken. Maar het betekent bijvoorbeeld ook dat we vanaf maandag bepaalde operatieprogramma's stopzetten. Daarbij gaat het vaak om geplande operaties, dus niet spoedoperaties, maar geplande. Een aantal daarvan gaan niet meer door. En op die manier hebben we verpleegkundigen die we op die afdeling kunnen inzetten of op andere afdelingen die weer verpleegkundigen leveren voor deze afdeling M. En dan nog even over de polykliniek, want mensen die naar de polykliniek matten, ja, kunnen die er nog helemaal niet meer te lonen? Ze kunnen daar wel terecht, maar wat wij willen is natuurlijk zoveel mogelijk mensen die niet per se in het ziekenhuis hoeven te zijn, er ook buiten houden. En wat wij doen is dus alle mensen bellen en kijken op wat we via een telefonisch consult kunnen doen. En als het wel nodig is en de arts zegt van nou, ik vind het wel belangrijk dat iemand komt, dan stellen ze een aantal vragen om te kijken of ze eventueel een risico vormen. En als ze risico vormen, dan kunnen ze wel naar het ziekenhuis komen, maar via de spoedeisende hulp, waar we ze geïsoleerd kunnen opvangen. Zijn mensen gezond en wil een arts ze toch zien, omdat het beter is of omdat iemand kanker heeft, of controle nodig heeft, en hij is gezond, dan kan hij gewoon naar de polykliniek. Maar alles dus om te vatten komen dat het coronavirus hier in het ziekenhuis slaat, want dat zou een ramp wezen. Ja, want je moet ook je personeel beschermen. Dus wat we willen is zo weinig mogelijk mensen die niet per se in het ziekenhuis hoeven te zijn, moeten daar ook niet komen. En daarom hebben we ook banners bij de ingang staan en hebben op de website ook waarschuwingen staan en vragen we mensen via Mijn MCL, dat is via de website waar ze een afspraken kunnen regelen, vragen we ook of ze de verschijnselen hebben van corona en blijf dan thuis, bel je huisarts en als dat kan eerst thuis uitzieken voordat je weer naar het ziekenhuis komt. Dankjewel. Dus je hoort het, Jantine, van oordeling M, die is dus correct ieping in om 4 uur van mensen met het coronavirus, die er dus nog net binnen hier in het MCL Ljouwert. Dus in 15 bedden clear. En als het echt tas slaat hier in uw provincie, kan dat ik nog verdubbelen worden naar 30 bedden. Dank u wel, Arjen de Boer vanuit Ljouwert. En de teller voor het aantal besmettingen met het coronavirus, je hebt het niet krek al in Friesland, die staat op dit stuit op 9. De besmette mensen komen van de Gdiek, Drachten, Ljouwert, Snits, Balk, Terkappelen en de Jouwer. En op tafel bij mij is nu Wim Kleinhuis van de veiligheidsregio Friesland. Een goeiejoen. Goeiejoen. Ik zie jou niet krek al knikken, doet de wetvierde van de MCL zijn verhaal die. Ik schat in jou binnen tevreden, maar hoe zij op dit stuit handelen met de polyklinieken en haar een extra afdeling? Ja, ik vind dat zeer verstandig wat ze doen. Oh ja, ik zoek het in het Nederlands dan kon iedereen het verstaan. Hè? Dus dat is wel belangrijk bij dit onderwerp. Ik zal proberen over te schakelen. Nee, het is heel verstandig dat ze dat doen. Wij werken vanuit onze GGD samen met de 3 noordelijke provincies en alle ziekenhuizen die daarin liggen. Ook samen om te kijken hoe je dit soort maatregelen zo goed mogelijk op elkaar af kan stemmen. En daarin is ook afgesproken in het overleg dat zeg maar, de operaties die uitgesteld kunnen worden, dat die ook worden uitgesteld zodat er ruimte komt om coronapatiënten, die er overigens nog niet veel zijn in de ziekenhuizen, maar dit is voorbereiding, zodat je die goed op kunt vangen.
Ja, een van de gevallen die het Joert bekend waard is een arts van Tjongerskans op het Jereveen. Schrikken jullie ervan? Ja, nou, ik schrik er in die zin niet van. Je kan het verwachten. Hè. Waarom zou een arts niet ziek worden? Maar het is natuurlijk een heel heftig geval in een ziekenhuis waar kwetsbare mensen liggen. Dus er zijn ook gelijk de juiste maatregelen getroffen om te zorgen dat die besmetting toch zo weinig mogelijk verdere schade op kan leveren. Ja, een verslagjouwer Wietse Vellinga die wie Joert bij de Tjongerskans om te zien hoe het tegen je. De man, een orthopedisch chirurg, wie zelfs net ziek worden, maar kwam er juist erachter dat er contact had met iemand die het virus had. Uit een test die doorblikken dat er dus besmet wie. Reden voor het ziekenhuis om hem naar huis te sturen en een groot onderzoek te doen om te zien of er meer besmettingswienen. Contactonderzoek tot nu toe heeft opgeleverd dat het voor 5 medewerkers het geval is. Dus die zijn nu thuis en worden ook getest. En voor patiënten hebben we gelukkig, de patiënten die nog in huis zijn, hebben we geen klachten. Maar die monitoren we natuurlijk wel, omdat de incubatietijd van het virus 14 dagen is. Dus daar zijn we dan heel alert op. Na het bekend worden van het nieuws is het relatief rustig in het ziekenhuis. Mensen hebben afspraken af zijn of komen net opdagen. Doch hoeft het virus geen grote gevolgen te hebben voor de dagelijkse praktijk in het ziekenhuis. Voorlopig hebben we het contactonderzoek gedaan en daar blijkt niet uit dat we preventief afdelingen moeten sluiten. Maar ja, de ontwikkelingen gaan natuurlijk zo snel dat we de situatie sowieso in brede zin moeten blijven monitoren. En dat doen we dan ook. Want zou dat kunnen gebeuren? Dat je bijvoorbeeld de afdeling waar deze chirurg actief was, dat je die tijdelijk op slot moet gooien? Ja, wat we nu uit contactonderzoek naar boven halen, geeft dat geen aanleiding. Het kan wel zijn dat we ons op enig moment moeten gaan voorbereiden op grotere stromen patiënten. En dan zou het wel zo kunnen zijn dat we afdelingen gaan sluiten en electieve zorg die niet strikt noodzakelijk is uitstellen. En ik praat hierover via de mooie Wim Kleinhuis van de GGD van de veiligheidsregio Friesland. Daar valt de GGD onder oren ook onder. Ja, dat is het minnenijs van Joert, het goede nijs. Je hebt jou altijd 2 keer een update dagelijks over hoeveel patiënten erbij gaan binnen. En die is correct om jouw roeren er geen enkele nieuwe patiënten. Wat kun je daar al conclusies uit loeken dat er geen enkele nieuwe patiënten binnen? Nee, daar kan je net zo'n soort conclusies uit loeken. Dan doe ik het weer. Ja. Daar kun je niet zoveel conclusies uit trekken. Wat je ziet is dat wij bemonsteren maar een zeer beperkt aantal mensen. Nou, het goede nieuws is inderdaad dat er geen nieuwe zieken bij zijn gekomen. Maar ik hoorde hier in de aanloop naartoe, overigens mijn eigen huisarts Bart Maarts ook op de radio, die sprak daar wijze woorden over. Wij zien een heleboel zieken, zien wij niet meer. Dus hoeveel mensen er echt besmet zijn in Friesland weten we niet. Maar ja, het goede nieuws is wel dat er in elk geval in de bemonstering niet meer bijgekomen is. Ja. Een van die besmette mensen die werken dus in het ziekenhuis. Worden de medewerkers net standaard testen in het ziekenhuis? Daar werk je en daar leidt een coronapatiënt? Nee, dat doen we niet. Dat doen we alleen als er aanleiding voor is. Als je het standaard test, zie je ook niks. Dus je kunt alleen corona meten bij mensen die echt ziek zijn. En als ze niet ziek zijn, kun je het niet vinden. En hoe stiert het hier in Friesland met de plakken dat mensen te lang in mochten ze corona krijgen? Want we zien nu uit Noord-Brabant dat het krap wordt. Wij hebben een goed tal ziekenhuizen, een goede kwaliteitsziekenhuizen. Maar binnen er volslaan op kleer dat wij hier dezelfde praktijken krijgen. Misschien zelfs richting wat we in Italië zeggen. Nou, ik denk dat wij passen als eerste toe natuurlijk mensen in thuisisolatie komen. Zolang de ziekteverschijnselen meevallen is dat een hele prima oplossing. En in 80-90% van de gevallen werkt het ook. Afhankelijk van hoeveel mensen ernstig ziek worden, dan moet er intensive care capaciteit of in elk geval capaciteit waar zware gevallen kunnen worden behandeld worden vrijgemaakt. En we hebben net gehoord aan de woordvoerder van het MCL hoe ze dat doen. Dus ik denk dat we daar goed op zijn voorbereid. Hoe ver dat gaat, ja, dat zullen we toch met z'n allen moeten afwachten. Dit is een onbekend fenomeen. Dus we moeten het goed volgen en desnoods weer nieuwe maatregelen treffen. En het tal medicijn, moelkapjes, dat zit al nog goed in Friesland? Er zijn 3 schaarse middelen in de zorg. Het ene is de beschermingsmiddelen. Het tweede is het personeel en het derde is de beddencapaciteit. Nou, de beddencapaciteit heeft u net gehoord. Personeel, dat is ook wel de reden, denk ik, dat het kabinet het besluit heeft genomen om te zorgen dat
mensen niet thuis hoeven te blijven om op de kinderen te passen. Zodat het in de zorg men door kan werken. Dat is het minste wat je kunt doen. En ook wat de MCL al zei, uitstel van andere operaties helpt daar ook bij. Ja, en de mondkapjes en beschermende middelen, daar wordt nu in datzelfde overleg waar ik net over sprak, in de 3 noordelijke provincies overlegd over hoe gaan we dat zo goed mogelijk met elkaar verdelen. Ja, dat doe je mooi ook, dat we net alleen nog als Friesland. Nee. Je werk je daarin geven met Drenthe en Greensland. Ja. Die hebben een vrij vergelijkbare situatie, volgens mij, als wat we hier in Friesland zeggen qua patiënten en hoe het er daarvoor staat. Ja. Een organisatie die er wel alles om docht om die medicijn beschikbaar te houden, is de apotheek de 3 Stellingen. De koerier van de apotheek mij net verder komen als de sloes. En de teams van de 2 apotheken worden skierden. Zo komen alle meewerkers net met elkaar in contact. Daarnaast roepen ze de meewerkers op naar sociale onthouding. En wat het belangrijkste voor mij is dat gedragsverandering. Dus met z'n allen in heel Nederland moeten we eigenlijk gedrag aanpassen. En dat geldt ook voor onze medewerkers. En gedrag verander je niet van de een op de andere dag. En wij zijn daar afgelopen maandag al mee begonnen. En dat is heel concreet. Wij hebben eigenlijk een verbod gelegd op reizen naar risicogebieden, aangewezen door het RIVM voor onze medewerkers. We hebben onze medewerkers vanaf maandag al gevraagd: ga niet naar verjaardagen, bezoek geen concerten. Probeer eigenlijk je sociaal te onthouden van wat niet noodzakelijk is. Vanzelfs scoort je ze echt in handen in de apotheek. En als meewerkers een vakantie annuleren moeten, wil Hilbers een vergoeding aan. Of dat financieel uitkent, is nog de vraag. Eigenlijk dat zullen we achteraf pas weten. Maar wij vinden het onze taak om onze medewerkers zo gezond mogelijk te houden, maar ook financieel gezond. En dat is in het belang van onszelf, maar ook uiteraard voor de medewerker. En ja, achteraf zal ik pas weten wat ik nu doe. Ja, deze apotheek had vestigingen in Jesterwoude en in Appelskeer. En volgens mij ben je wel tevreden met hoe zij het aanpakken. Dit is een voorbeeld. Ja, wat ik heel mooi vind is dat deze ondernemer, want dat is een apotheker ook, zijn verantwoordelijkheid neemt om te zorgen dat zijn bedrijf door kan draaien. En ik roep bij deze ook alle bedrijven op om goed naar de kritische processen in die bedrijven te kijken, zodat bedrijven zo lang mogelijk door kunnen draaien. Kijk, de postbehandeling kun je vaak wel even laten liggen. Maar ja, zoals hier ook de medicijnenverstrekking en de klanten te woord staan op een goede manier, zodat je niet besmet wordt. Ja, daar goed over nadenken, dat is fantastisch. En een van de grote maatregelen, we hebben het nou over de zwaar gaan, maar een van de grote maatregelen die het natuurlijk juist aankondigen is dat evenementen boven de 100 man net teruggaan. Nou zul je her en der al berichten op bijgelijks Facebook van ja, je kan nog wel naar binnen, we laten 99 mensen thuis. Wat vind je daarvan? Nou ja, het doel van die maatregelen is om te voorkomen dat het aantal besmettingen toeneemt. Dat is het doel. Het doel is niet de 100 mensen. Dus op het moment dat je denkt dat met 99 dat je dan toch voldoet aan het doel, kan ik alleen maar zeggen, daar gaat het niet om. We moeten met elkaar de verantwoordelijkheid oppakken om te zorgen dat deze ziekte niet verder gaat. En dat betekent dus ook dat we met elkaar er alles aan moeten doen dat mensen het sociaal contact zo verstandig mogelijk ondergaan. En ja, of je het dan moet zoeken in net 99, mij lijkt van niet. Laat iedereen daar de verantwoordelijkheid oppakken die wij met z'n allen daarin horen te dragen. En kind dan nog wel bijgelijks machtig naar de supermarkten, want we zeggen je het her en der in het land en ik in Friesland dat mensen massaal naar de supermarkt gaan, daar dicht bij elkaar staan en te hamsteren. Ja. Nou ja, wij roepen mensen ook op om het sociaal contact zorgvuldig te doen. Niet te vermijden, hè, want dat was het eerste bericht, maar echt zorgvuldig. Dus denk goed na wat je doet. En daar hoort bij, als je ziek bent, begeef je niet in de mensenmassa. Als je niest, doe dat in je elleboog. Zorg ervoor dat je je handen wast. Te alle tijden, denk goed na in de supermarkt. Daar zijn natuurlijk veel besmettelijke dingen, altijd al, dus nu zeker. En als je dat doet, dan maakt dat niet zoveel uit. Maar blijf vooral nadenken, gebruik je gezonde verstand hierbij. Ja, dus eigenlijk zeg ik van, zie je net de randjes van de maatregelen op, maar gaan er toek mee om, ze hebben een duidelijk doel. Ja, absoluut. En wij zijn ook wel verantwoordelijk om deze crisis te keren. En dat kunnen we niet alleen bij de overheid neerleggen. Nee, duidelijk. Dank u wel voor je toelichting.
Ja, en dan zullen we nou op de squallen, want daar weer vooral ik een soort toe te doen. ROC Friese Poort die zal namelijk tak om weekend geen lessen meer gaan. Dat had het bestuur van de middag bekend maken. Nevens ROC Friese Poort is het besluit noodzakelijk. De organisatie vindt dat er te volle onwissigheden binnen. En dat de zoons van maaiwerkers en studenten het wichtigst is. De squallen en universiteiten in Nederland die hebben de studenten juurt al naar huis gestuurd. Bij NHL Stenden weer het dus restig van de middag. Een lege squallen. Het is een vreemd gezicht. Joet is de squallen nog iepen van studenten, maar van takken wieken aan is de squallen dicht. En hij Stenden dochter alles om ervoor te zorgen dat studenten geen vertraging oprennen door de maatregels. Nou, we proberen zowel voor het onderwijs op een online manier te verzorgen, als ook na te denken over eventueel alternatieve toetsvormen. Om ervoor te zorgen eigenlijk dat de vertraging zo beperkt mogelijk is. Het zal waarschijnlijk niet helemaal 100% lukken om alle vertraging te voorkomen. De studenten die Joet nog wel op squallen aan het werk winnen, kunnen haar wel vinden in het besluit. Ja, het is wel drastisch, maar ik denk wel dat het niet nodig is. Want nou ja, als het toch net doet, dan bloeit het maar terug in. En moest toch de kopje op een gegeven moment indrukken. En ja, dan vind ik dat de studenten toch wel zelf het initiatief met te nemen om toch wel bezig te blijven met squallen. Ja, durf ik moeilijk te zeggen. Ik weet er weinig van. Ik vind het op zich wel goed dat ze maatregelen treffen in plaats van weinig te doen. En ja, dat opzicht vind ik het wel goed dat ze zulke maatregelen treffen. Nou is je nog komen, oren week is de squallen hier en daar dicht. Wat is dan dan? Ja, dan ben ik met ondergang. Ja, met wel. Het is wel gewoon makkelijk om je bezig te wijzen, want ze hebben computers, dat is toch wel nodig. Ik kan in alle rust werken, dus ik vind het wel jammer dat de squallen op zich dicht gaat. Maar ja, dat lessen, dat snap ik wel, maar squallen dicht, nee, daar ben ik net helemaal mee eens. Ook voor de meiwerkers van de squallen binnen speciale maatregels troffen. De basis is, als je kunt thuiswerken. En als je hier moet zijn, kun je hier ook gewoon zijn, want de gebouwen blijven voor medewerkers wel gewoon open. De basisscholen kunnen even het kabinet alle keer wel gewoon openblouwen. Toch had de bolster, het balk, de dwarren uit Varswaard dicht. Dat had de directie besloten, omdat een man uit het dorp die het coronavirus oproen had een directe link had met de squallen. 224 leerlingen zitten nou thuis. Bij onderzoek en oelis met de GGD is besloten dat de squallen tak een mandje weer iepen gaat. De andere twee basisscholen in het dorp, het Sint-Ludgerus en het Hazeleger, binnen allebei de volle iepen. Dit de teleurstelling van de band. Ik zou het wel leuk vinden om één vrij te wezen, maar ik ken wel begrepen dat het gewoon iepen bloed, want er is net echt iets met je skuilen onderhand of zo. Ik had het wel verwacht, maar ik wou wel dat hij dicht ging. Maak jij je zorgen? Beetje. Omdat de met corona besmette man geen relatie had met deze basisschool, vinden de directies het verantwoorden om iepen te blijven. De meeste ouders stemmen efter dit besluit. Ja, ik ben nog steeds niet ongerust. Kinderen moeten gewoon naar school. Ja, en als er hier inderdaad wat aan de hand is, sluiten ze de school wel. En gaan de kinderen niet thuis houden. Ik vind het prima zoals het nu volgens het beleid van de overheid gedaan wordt. Ja, anders gaan de kinderen toch overal weer oppas. Ga je onderling weer oppas zoeken. En volgens mij is dan de ellende hetzelfde. Zo'n school van speciaal onderwijs in Friesland sluiten van manje oude dwarren. Omdat heel dit meer onderwijzers met ziekteklachten thuis blijven, willen ze het risico voor de leerlingen zo liets mogelijk houden. Ook de supermarkten beginnen de gevolgen van het virus te merken. Mensen heljen massaal wc-papier, eten in blik en pakken ries en pasta. De Pois had het op dit stuit extra vrachtwagen rijden om de winkels te bevariëren. Het liek het wel de dij van Christoph Pinksteren. Zo druk is het in de supermarkten. Een indicatie hier van een beetje om 1 uur zien we de omzet van normale vreet wel binnen. Dus als het zo beslist is het gewoon ontzettend druk. Het toiletpapier wordt een soort hamster. Een soort spul wat bewaren worden kan. Dus echt de conserven en de rijst en houdbare molken, toiletpapier. Dat soort spul dat vlot de winkel doet. Wils wordt er in de distributiecentra extra het werken. Ja, dit zijn extreme periodes. Het is allereerst zo dat we natuurlijk te maken hebben met extra drukte in de supermarkten van Pois. Maar het belangrijkste is dat we ook nog een onderneming zijn waarbij we te maken hebben met mensen die werken op kantoorfuncties. En ja, daar moest voor gezorgd worden dat die nu hun werkzaamheden thuis kunnen doen. En dat is nu hetgeen wat we allemaal geregeld hebben. Doch is het net zo dat er nou al wordt in de supermarkten oprekkert. Wat wij zien is dat we, en ik zou bijna willen zeggen, kom maar eens in het distributiecentrum kijken, handel zat hebben. We hebben goederen voldoende. We zijn ook opgeschalen om te zorgen dat de winkels optimaal gevuld worden. Morgen is alles weer verkrijgbaar, dus hamsteren is niet nodig. Het is wel begrijpelijk en daarom proberen we de consumenten rustig te houden door uit te stralen dat wij de boel echt wel in de macht hebben.
De dokter budget wel een soort extra omzet voor de pois. Maar dat docht Smit net al te volle. Het klinkt wat raar voor een kruidenier dat hij niet blij is met meer verkopen. Maar eigenlijk ben ik hier helemaal niet zo blij mee. Want je krijgt pieken en dalen. De consument gaat niet 3 keer zoveel meer eten. En dat betekent dat datgene wat nu extra ingeslagen wordt, straks niet gekocht gaat worden. Dus het is echt een beetje hollen en stilstaan. We hebben liever een normale stroom. En dat kan ook, nogmaals, we hebben voldoende op voorraad. Dus hamsteren is echt niet nodig. De coronacrisis had ook grote gevolgen voor de culturele sector. Er kennen een streek troch alle evenementen, maar meer dan 100 bezoekers. Lege podia en lege zalen in de schouwborgen van uw provincie. In de Drachter Schouwborg de Lewijk in de Lietzere voorstellings nog wel trog, al binnen de maatregels stevig. Hij is pittig, maar ik denk wel dat het verstandig is dat we met z'n allen nu duidelijkheid hebben, ook landelijk, waar we aan toe zijn. En ik denk dat het niet anders kan dat we in deze situatie wel draconische maatregelen moeten nemen. Maar dat het grote impact heeft voor de lawaai, maar ook voor de sector. En met name de kleine ondernemers, de muzici, de artiesten enzovoort, die nu ook allemaal van de een op de andere dag hun boterham in gevaar zien komen. Ik vind wel dat het heel belangrijk is dat we als sector elkaar vastpakken om dat goed te regelen voor elkaar. Dat we straks, als we weer allemaal gezond zijn, gewoon weer lekker tegenaan kunnen. In Ljouwert neemt poppodium Neushoorn strengere maatregelen. Daar worden alle vaststellingen afgelast, ook de Lietzeren. Financieel een grote klap. Ja, die financiën die zijn pittig. Dit zijn natuurlijk allemaal producties die je al ingepland hebt, ingecalculeerd hebt en op ingekocht hebt. Nou, reken maar uit. We hadden op 5000 bezoekers deze maand gerekend, minimaal. En daar past een horeca-omzet bij. En je hebt je vaste lasten, dus dat tikt hard aan. Wordt dit een financiële strop voor de Neushoorn? Het is per definitie een financiële strop, maar we moeten vooral kijken hoe we dit op gaan vangen. Ontzag je het us berichtjouwing over de coronacrisis. In verband met de heel tijd verorende situatie hebben wij dit weekend extra uitstuurings op tv en radio over het laatste nieuws omtrent het coronavirus. En voor de mensen die dit weekend net naar het kerken kennen, sturen wij snel live de dienst van de kerken van Frencher uit. Dit is om 10 uur live dus op radio en televisie.